Wat is het grond van ons geloven? Wanneer het gaat met die vrienden en familie waar al gestorven zijn, gelooft sie dat op een dag worden die ook opstaan van dood en die worden niet körper krijgen? Bij in Korinther, du wie in een kerk, wordt het ontvangen niet te geloven. Die geloven dat Jezus weer opgestaan van dood. Op het gevangen dat ons te twijfelen, worden onze vrienden en familie ook opstaan van dood. En zo Paulus schrijft in een brief in 1 Korinther 15:12. Paulus zegt dit: maar wanneer je predigt wordt dat Christus van dood opgestaan is, hoe kan een van jullie dan zijn dat de doden niet opstaan worden? En zo Paulus zegt, wie doen je toch predigen dat Jezus weer opgestaan van dood? Wo worden de anderen dan niet? Wenn dat zoont nicht jaft, dat de doden opstaan, dan is Christus ook niet van dood opgestaan. En zo Paulus zegt, wenn anderen nicht worden opstaan, dan wordt Jezus ook niet opgestaan. En wenn Christus nicht van dood opgestaan is, dan is ons predigen vergeefs en ons geloven is ook vergeefs. En zo Paulus zegt hier einfach, de grond van het evangelium, van ons geloven, is dat Jezus gegen een kruis starb voor onze zin, werd begraven voor 3 dagen en dan stond op van dood. Dat is einfach de grond van het evangelium. En wenn we dat niet geloven, dan is ons geloven en ons predigt en al dit wat we doen hier, is alles vergeefs. Maar het gaat bad weh. Wenn wir nicht glauben, dass andere worden opstaan en auf ihr Leben haben, und wir nicht glauben, dass Jesus wieder opgestaan, so das geht bad weh. So das sage ich einfach, dass ein Tag, wo wir auch opstaan von Dood und wir wollen nie Körper kriegen, und für die von uns, die an Jesus Christus glauben und haben angenommen, die wollen alle Ewigkeit mit Gott taub und himmelreich leben. En zo dat zijn wat we als christen, we zullen noontjeng onder de Oosteren, de Oosteren helgedeel, is de ganz wichtigste helgedeel wat we kunnen celebreren. Wenn wir dat nicht für Jesus zijn dood en opstanding wären, dann haben wir euer Leben en dan is ons Glauben is vergeefs. En aan een weg waar we dat celebreren, dan is vele zondag wat we een tolfast. Hier bij Lebenswasser kerk, zo in Oosteren is morgens een tolfast. En we zijn het Oosteren en tolfast, die gaan zo dicht op. En tolfast is een bewijs dat ik stierf te mijn oude leven, en ik ben begroefd te mijn oude leven, en ik stierf te nieuw leven in Jezus Christus. Zij kan een vrouw voor die, geloofst die aan Jezus Christus, geloofst die dat Jezus gegen de kruis verdienen zijn, en stond op, dat die kus euer leven hebben. Wenn du nog niet geloven, dat is van jou is die gelegenheid Jezus aan te nemen. Bid ruit naar God en zei, ik onderken dat ik een zinder ben. Jezus, ik lade die aan in mijn hart en merk mij rein, neem al mijn zinnen weg. Ik geloof dat du starfst am kruis en stondst op van dood, dat ik kan euer leven hebben. Kom neem mij rein en wasch mij niet. En dan wat Jezus in die hart aankomt, die kriegst den Heiligen Geist. En die ook, wenn die sterven ist, die wirst ook opstaan te euer leven. En Jezus wordt die met brengen. Zeg wel die motor springen zum dort doen. En we hebben niet bloß stil zijn met deze nieuwigheid. Dit is de beste nieuwigheid wat we gaan gegeven worden. We hebben die met doen met onze nubers, met onze vrienden en met onze familie. En we hebben alle taub, Gott zijn druk bieden hier op deze aarde. Wenn dir das Video hast, gleich, dann werde ich liken abdrängen auf Facebook, subscriben abdrängen auf YouTube, check das Video rum in deine Freunde und Familie und wir sehen uns nächste Woche.